Welkom bij de Edda in het wild. Mijn naam is Willem Kooster en ik neem je mee in 8 video's naar de wondere verhaal van de Noordse mythologie. Dat die onder andere beschreven staat in de oude of poëtische Edda. In alle video's lees ik een paar strofen voor uit een gedicht of meerdere gedichten en beziek je de tekst en uitlees bij te aan, achtergrond en context. De vorige keer houdt we vrije gewoon, Freya. En nu zijn we het over Odin. Misschien wel de allerbekendste namen uit de Noordse mythologie. Freya wie de eerste shamane, de eerste heks. Zij die de geheimen van Libben, Deeën en onsterlijke skoer. Die kennis jouwt ze aan Odin, de faroman van de azen. Maar daarta moet het typische shamanenrituelen ondergaan. Het gaat net zomaar, zullen we maar zeggen. Hoe het in zijn werk gaat, jaren we in de Wudden van de Hege, de Havemaal, 138, 139. De stem die me jaren is dus die van Odin. Ik weet dat ik hong aan de wienige been, 9 nachten lang. Woenen van een speer, aan Odin jong, ik zelfs, aan mijzelfs. En die been, dat nimmen van wit, van wijd zien wattels waakse. Ze joegen mij breien nog een zwolgut nu aan. Ik diegere vadel. Ik kreeg de runen op, alien kreeg ik ze op. Daarna voel ik eraan. Odin is geest. Hij is het leven. Hij is adem. Hij is inspiratie en passie. Door zijn ziekjen, zijn onhoudend ziekjen zelfs, naar kennis, openbaren je de geheimen van het universum hem. De proef, de bezieking die hij ondergaan had dus te krijgen maar ophangen. Hij is immers dezelfde die het adem jouwt, die het geest is. Hij offert hemzelf aan Odin, aan de geest. Het offer van ophangen is een pad van het initiatieritueel. Het slachtoffer gaat naar Deeën, maar reist naar een volgende woord. Hij overwint de Deeën, om het zo te zeggen, en komt weerom een nieuwe kennis en inzicht en wordt een wijs man. Skienhangen, maar daar hebben we het hier over, is zeker een onderdeel van het Noordse initiatieritueel. De stroep net te strak, maar strak genoeg om visioenen te krijgen. Pine, zoals die van vuur en hitte en het stekken met een speerrek. Net echt stekken, maar wel genoeg om oppervlakkige wonden te veroorzaken. In de tempel van Uppsala in Zweden hong Sabere slachtoffers 9 nachten. Zat Odin 9 nachten onder de wienige beem hong. Geen eten en amper drinken hol behoorlijk om een bijna doodervaring te krijgen. Een oor bewustwezen. In die toestand zucht Odin dus de run, de tekens van het lot, bij de Urdarbonen, de bonen van oorsprong. Hij krijgt ze op, alien krijgt ze op en leert daarna onder oren 9 machtige spreuken.